Hallo, welkom bij onze serie tutorials van Mijn Workshop, waarin je basiskennis opdoet en handige tips krijgt om de eerste stappen in de naaiwereld te zetten. In totaal laten we je 7 projecten zien die je zelf kunt maken. Het is haast niet te vermijden dat er restjes stof van de projecten overblijven. In deze tutorial laten wij zien hoe je met restjes stof nog wat kunt maken. Leuke scrunchies zijn lekker handig, makkelijk te naaien en kunnen ook aan iemand cadeau gedaan worden. Wij hebben het project hier met de Bernette B35 genaaid. Deze naaimachine is ideaal voor de eerste projecten. We hebben bovendien een mooi felgekleurde restje katoenen stof van C. Pauli gekozen. Naast de stof heb je ook nog nodig bijpassende naaigaren, een centimeter, een smal stukje elastiek om in te rijgen, een krijtraderwieltje, een veiligheidsveld, naainaalden, spelden, een naaimachinenaald, een geodriehoek, een schaar voor stof, een handwerkschaartje, een schaar voor papier, een raderwieltje en Bordastaal kopieerpapier. Kies eerst een van de afmetingen van de scrunchie uit. De grotere versie is een beetje breder en valt daarom nog meer op. De kleine scrunchie is minder opvallend en is ideaal voor een sportieve paardenstaart. Ook voor de crunchie is er een papieren deel die je eerst moet uitknippen. Een kleine tip: maak eerst een grote scrunchie. Dat is namelijk een beetje makkelijker. Leg eerst het stukje stof plat op de tafel, waarbij de goede kant, die later buiten zit, boven ligt. Leg het papieren deel op de stof en speld het rondom met spelden vast. Om de scrunchie te kunnen naaien, heb je naden nodig. Het papieren deel is in feite de afgewerkte breedte van de scrunchie. Daarom moet je nog de naad op de stof tekenen. Leg de geodriehoek bij de randen neer en teken met het krijtraderwieltje rondom een omtrek op een afstand van 1 cm tot de rand van het papieren deel op de stof. Dan knip je het stoffen deel bij de krijtlijnen met de schaar voor de stof uit. Opdat je later precies weet waar je moet stikken, teken je de naadlijnen aan de verkeerde kant van de stof. Hiervoor leg je een zachte stof op de tafel en leg je het Bordastaal kopieerpapier weer met de beschreven kant naar boven neer. Leg het papieren deel erop en beweeg met lichte druk over de randen van het papieren deel met het raderhoedje. De inkt van het kopieerpapier geeft nu af op de stof en zodoende zie je nu de naadlijn. Bij de vouwlijn in het midden van de strook wordt later de stof gevouwen. Daarom teken je ook deze lijn met het raderhoedje. Dan kan je het papieren deel van de stof eraf halen. Nu gaan we het model naaien. Omdat wij de stof bij de vouwlijn dubbel vouwen, moet je erop letten dat de goede kant van de stof binnen ligt. Speld de randen op elkaar. Let daarbij op dat je de spelden steeds in beide lagen stof en dwars op de naadlijn insteekt. Controleer tijdens het vastspelden of de naadlijnen van beide delen netjes op elkaar liggen. Bereid nu de naaimachine voor. Hoe je de draad inrijgt en de naald in de naaimachine inzet, staat in de handleiding van de naaimachine. Kies de rechte stiksteek en begin met 3 à 4 steken heen en terug te stikken, zodat de naad niet loslaat. Stik dan bij de getekende naadlijn en stik aan het einde ook 3 à 4 steekjes heen en terug. Nu keer je het lange deel. Zet aan het einde een veiligheidsveld vast bij de naad van het deel. Schuif het veiligheidsveld door het deel en haal hem er aan de andere kant weer uit. Zo keer je het deel naar de goede kant. Vouw nu de naad bij een uiteinde van het deel naar binnen om. Dan kun je de veiligheidsspeld bij een uiteinde van het smalle elastiek vastzetten. Haal het elastiek door het deel heen en let erop dat de andere uiteinde van het elastiek nog zichtbaar blijft. Nu kan je de lengte van het elastiek controleren om te kijken hoe wijd de scrunchie wordt. Wij hebben onze scrunchie zo wijd gemaakt dat deze om de pols heen gewikkeld kan worden. Je kunt dan de scrunchie 2 keer om een staart heen wikkelen. Je kunt de wijdte ook naar je eigen smaak aanpassen. Als je de juiste lengte weet, knoop je de uiteinden van het elastiek aan elkaar. Nu zijn we bijna klaar.
Alleen de daad moet nog gesloten worden. Schuif het ingeslagen uiteinde van het deel in het open uiteinde en speld de randen op elkaar vast. Dreig een stuk naaigaren in een naainaald en leg een knoopje in een uiteinde. Steek de naad eerst bij de naad erin en naai dan de uiteinden rondom met kleine steekjes op elkaar. De naad zelf is niet meer zichtbaar als je afwisselend bij de ingeslagen rand insteekt en dan direct ernaast bij het onderste laag insteekt. En nu is je scrunchie klaar. Een leuk eenvoudig project dat snel klaar is en ideaal om te oefenen. Hiernaast is het ook duurzaam, want je hebt alleen een restje stof gebruikt. Dit was alweer het laatste deel van onze workshop voor beginners. We hopen dat je het leuk vond om te leren naaien. We vinden het leuk als je ook een volgende project samen met ons maakt.